Welkom bij de eerste K-route, de opening van het nieuwe culturele seizoen. Wij hebben ons joggers verregen om dit boek te lezen. De Sukzaak en de bonken van Brongergeer. Nou, dat heeft een mooi leesclubje opsmieten. Ik ben benieuwd wat ze van het boek vinden. Maar eerst, wat zit er nog meer in deze aflevering? Irene Schaap docht mij onder ronen van fotomanifestatie Noorderlicht. En ze is fascinerend door de Spaanse burgeroorlog. Tom Boucher's schilderijen hingen terug heel Nederland en erboeten. Ze bent herkend door de mansjes die erop figureren. Na 35 jaar slacht er nieuwe paarden in. En Powerstation Art op het Ameloon. Fons Mets van Nes docht mij maar nog 13 oren bij een uit Zwitserland en Nederland om een cultureel integratieproject. Het is net toevallig dat we in Paul Kruger zitten op het Jereveen. Dit is het café dat de haatpersoon van het boek regelmatig te vinden is. Der Hoeneveert in Bontebok, alles der net verdrok, noffelijk zien bandares yoga. In de tweede detective van Jan Skokker rikt het Alema belutsen bij een zaak van op grote schaal stellen BMW's. Er worden ook een paar bonkenrakken gevonden in Oranjewoud. En uiteindelijk wordt de politieman van de Bontebok confronteren met nog 2 oren bizarre zaken. Leefde bij de eerste riegel, maar geluk wat die meer mij vertriert. Het wiel leefde bij de eerste riegel. Zo, mooi. Lezers, welkom. Ik hoop je dat je hem bronnen om te vertellen wat je van het boek vindt. Gerrit heeft het in ieder geval inspireerd. Een mooi lied. Het is een detective. En het is natuurlijk een heel apart genre. Is dit een goede detective? Dit maakt het een goede detective omdat hij de mensen die hij beschroot, daar doe je helemaal in. Hij beschroot die mensen, je zorgt ze helemaal voor je. En je doet in het leven van die mensen en je doet in het verhaal. Je gaat er in mij. Een detective, maar een schabloon van een detective, dat ken ik inderdaad van een Zweedse serie of van een Britse serie. Maar nu speelt het hem al jaar aan, in Jonkerslaan, in Ljouwert. Hoe vond je hem dat? Vond je hem dat geloofwaardig dat dit al jaar dan in Friesland hem aanspeelt? Nou ja, sommige dingen denk ik wel wat, dat verwacht je net, maar dat ken wel. Ja, ik heb er al een andere beleving bij, want ik werk zelf ook bij de politie in Heerenveen, Drachten, ook in Leeuwarden. Dus dat maakt de beleving van het boek natuurlijk compleet anders. Komt dan net zien als die van ja, maar ze got dat net en dit is nou ja, dat was voor mij wel lastig van in welke tijd moet je dit boek lezen. Hè? Is het van 10 jaar geleden, is het van 5 jaar geleden of nu? Maar goed, dan moet je denk ik loslaten als je het boek leest. Ja, ik vond op zich de hele verhaallijn wel mooi en het is voor mij altijd maatgevend als je het boek leest. Je bent het lezen en je moet stoppen dat je zegt, oh ik wil het toch doorlezen. En dat had ik met dit boek wel heel erg. Wil je van je nog wat vragen onder de schroever over dit genre, over de detective? Hij komt zelf uit een hele oren beroepsvrouw wij. En hoe komt hij uiteindelijk aan al die feiten? Hast hij meedraait met een politiekorps of met een regisseur? Of hast hij in die vreugde rond of zo? Nou, dat heb ik net eigenlijk. Ik heb me helemaal inleefd in ja, dat is dus puur betocht. Ik vind het prachtig dat ze dat geloofwaardig vinden, want het is toch het inleven in zijn man. En dus het beroep wat hij heeft. Alema, wat is dat voor een man? Hoe zou je hem die omschreeuwen? Met alleen maar de drank en de brandaris. Nou, net alle Fries naar de drank binnen natuurlijk. Maar ik vond het wel een echte Friese man. Het lijkt heel erg inderdaad op Wallander. De persoon in Wallander wordt het ik zou beschreven. En het is gewoon echt een Frieske Wallander. Het gevoel dat komt ik naar voren in het boekwerk. Komt er wel uit dat er echt een man is van vlees en bloed. Ja. Zou Jan Skokker nog wat vragen willen over die Alema? Ik zou inderdaad wel weten willen het dit inderdaad op Wallander van Henning Mankel baseert. Dat is wel zo, die heb ik gelezen. Dat vond ik eigenlijk ja, en dat menselijke in die man, dat vond ik mooi. Net zo'n Amerikaanse cowboy die alles wil even oplossen en die oerl beter in is en alles beter werd. En ik vind juist dat die bereikbaar wezen maakt als een gewone mens. Heel menselijk eigenlijk. Dat is het. En inderdaad, een groot deel komt dus wel uit die Wallander, ja.
het haatpersonage doogt dus. Het boek is spannend, maar hoe is het schreeuwen, vind je hem? Hoe is de stijl? Nou, ik vind heel alledaags taalgebruik, wat wij alle dagen zelf ik gebruiken. Verder heel geen moeilijke woorden of een boel poespas eromheen. Ik vind het heel makkelijk lezen. Want ik hier dus straks een Fries boek lezen, dat wordt heel moeilijk, maar dat voelt dus reuze mij. Ik vind dat behoorlijk gewoon een sprekvries is, maar daarna hij net naar beneden te hellen. Zeker net, hij broekt bij wijze van spreken liekwicht en wij zo'n evenwicht zitten. Hij broekt wel wat graamte, dat zou ik een meer maar wat vinden het wat bonkerak bij wijze van spreken, want dat zal wel heel wat bij maar uit de moeilijk komen kunnen, denk ik. Komt soms wat, als het heel officieel was, een heel officieel schroeven, dan ja, dat is me wat elitair eigenlijk. Dus ik wil het eigenlijk wel zo gewoon mogelijk en zo dicht mogelijk bij mezelf horen. En nou ja, voor de lezers dan ik. Voor het Fries ook wel belangrijk, denk ik. Oors dan creëer je een afstand tussen de taal, zodat die dan officieel praten worden en zodat die praten wordt. Het is toch wel belangrijk dat we die taal vasthouden. En dan moeten we het eigenlijk ik zo schroeven, zodat het praten wordt. Nou, geen detective zonder plot. En in dit boek bent er meer dan je nevens mij. De meeste stukjes, maar hier schroeit ik weer een oorboekloop. Misschien gaat er een beetje erop terug. Ik weet het net, wat voor genre dat hij verder uitgeeft. Maar vind je het prettig dat er meer plots binnen die er ook doorheen spelen en dat net alles... Ja, ik vind het mooi. Ik vind het mooi. Het boek moet net in één keer het mij wel dat Witske even bezig is en dat allemaal even bezig is. Dat vind ik wel heel leuk. En die verschillende verhalen in naast maar maakt het boek ook wel heel spannend. Ja. Ik vind het leuk dat je zit het hele boek mooi te denken van, goh, wie had het dier? En dan is het toch heel onverwacht. En dat vind ik het leuk, dat een scroller die mij neemt in het verhaal en dat het toch oors rent. En dat vind ik heel knap. Ja. Eigenlijk moet als regisseur met niks gewoon worden. Het scroot er eigenlijk ook wel een beetje. Je moet elke keer weer het onverwachts op ziekje om er toch weer achter te komen. En ik vind dat het wel aardig slagen is in het boek. Ik kan wel vragen over de titel, waarom we voor deze titel gekozen hebben. Want die bonken, die begint het heel spannend, of daar begint het mij en die kom ik wel bij waarom. Maar waarom zit het in de titel? Nou, dat wie eigenlijk om dat wat uit te proberen in 2 verhalen naast elkaar. Ik heb er nou in het derde boek net verkozen, omdat ik dacht dat het toch wat om te schroeven is het lastiger. Omdat het 2 zaken naast elkaar heeft. En ik dacht dat, maar ik zie het hier en daar keer dat mensen dat wat lastig vonden. Dus, maar ik ben ook blij te jaren dat het dus wel kan. En dan hoe die, daarom hier die titel ik zei. Dus de ene zaak is die sukzaak. Die suk unit die in Lauwert zit en de andere kant ben is dat verhaal in Brongen van die bonken. Dus daarom die dubbele titel. Nou, ik denk wel dat we stellen kunnen dat hier zo'n fans zitten van Allemaal. Die zitten te wachten op het naaie boek. Dat is mooi. We gaan namelijk eerst even naar het verhaal van Irene Schaap. Zij is fotograaf en ze woont in Duinen. En ze is fascinerend door de Spaanse burgeroorlog. 3 keer reizen ze naar Spanje. En ze maakt foto's op plakken waar de strijd een doel afspeeld had. Ik ben gebeld door Galerie Noord. En dat is, Galerie Noord is een onderdeel van Noorderlicht. Noorderlicht zelf heeft een heel ander thema op dit moment, de urbanisatie. Ja? En mijn thema valt niet onder urbanisatie. Jouw thema is? Mijn thema is de Spaanse burgeroorlog. En voornamelijk in de sporen van de laatste oud-brigadist Herman Scheerboom. Het enige waar het om ging, is te kunnen doen om die fascistische beweging te stoppen. Ik heb dus gekozen voor de Spaanse burgeroorlog omdat er daar een enorme taboe op rust. Het beroerde van die oorlog is het is de eerste oorlog waar met klein beeld op het slagveld beelden zijn vastgelegd. Ja? Dus je hebt alle bewijzen van wat er allemaal precies gebeurd is. Probeer dus het verleden, de archiefbeelden die voorhanden liggen, die samen te brengen met de nieuwe beelden die ik tegenkom en voornamelijk schuldige landschappen.
Het project Herman Scheerboom, op een gegeven moment sluit dat af. En ik ben toen met een nieuw project begonnen. Ook voor mezelf om in balans te komen met die gruwelbeelden die ik allemaal zag. En terug naar mijn eigen omgeving. Iedere dag is er weer wat nieuws, net anders. En dan heb ik ze dan in series. Dit vind ik zo mooi, dit weer. Schitterend. Nou, deze foto die komt niet in mijn serie. Want het beantwoordt niet aan wat ik zoek. Wat zoek je? Nou, niet dit. Dit is een aanzichtkaart. Een foto die mooi is, die inspireert volgens mij niet. Ja, een foto die af is. Dat wil nog niet zeggen dat je dus niet in de fout vervalt. Ik bedoel, het is een valkuil. Als je dus aan het fotograferen bent, dan verval je gauw in esthetische beelden, wat niet je bedoeling is. En dan moet je weer overnieuw en dan moet je weer overnieuw. Dus nee. Het moet een beetje rauw zijn. En volgens mij heb je pas echte foto's, als ze een beetje rauw zijn. Hij moet technisch wel vrij redelijk zijn. Hoeft ook niet eens helemaal goed te zijn. Want soms maak je gewoon met zo'n mobiel maak je dan zulke mooie foto's. Ik herinner me dus een paar jaar geleden, vorig jaar was het. Er was een foto van een vermoeiende soldaat in Afghanistan, die dus uitverkoren is tot de beste foto van het jaar. Die foto was technisch, klopt het helemaal niet. Maar wat je zag, dat voelde je ook. Je voelde wat hij dus in die soldaat had geregistreerd. En dat is nou iets wat ik denk van, zo moet je werken. Dit is mijn lievelingsfoto. En het zegt eigenlijk alles. Je voelt bijna de kou in die caravan. En het verlaten gevoel onder zo'n brug. Maar dit bedoel je ook met een foto, hoeft op zich niet mooi te zijn? Ja, en het hoeft ook niet mooie dingen te laten zien, maar wel het is ook wel weer een topper. Ja. Maar om zo'n foto te maken moet je een complete grijze achterlucht hebben. En dit moet bijna als satijn aanvoelen. En dit strakke gedoe. Nou, dit is dus een foto wat ook in mijn pakket zou blijven. Dit is ook een van mijn toppers. Dit zijn de foto's waar ik het om doe. En hier heb je dan ook een bepaalde licht die erop komt. Vanuit die hoek daar. Dus als je daar staat, dan heb je hier een bepaalde licht erop. Ja, dan heb je horizontaal en dan heb je verticaal en dan heb je een leegte en dan heb je... Ja, dit is een beeld die mij aanspreekt. Kun je dan nog wel gewoon genieten zonder aan foto's te denken? Ik vind dat een grootste genot. Okay. Ik vind dat helemaal niet een kwelling. Als ik een dag niet fotografeer, dan heb ik het gevoel dat de dag niet compleet is. Wat voor weer het ook is, ik stap naar buiten. Ik doe dat gewoon. En dan is mijn dag compleet. De schilderijen van Tom Boucher die zijn heel herkenbaar. Hij schildert vaak manfiguren die een beetje vrouwenkantig binnen en misschien ook wel een beetje onhandig. En in het museum Willem van Haren is zijn werk nou te zien. Het is een oorzichtstentoonstelling van 35 jaar van zijn werk. Nou, ik begin met dit soort doekjes.
En die zijn van tevoren zwart geschilderd. Ik werk niet vanuit het wit geprepareerd doek, maar zwart. En daar smeer ik verf op en dat wordt eigenlijk een kliederboel. En van daaruit ga ik dan verder. Ja, die schetsen ontstaan ook zo heel impulsief tussen de dingen door. Zit ik aan mijn bureau bijvoorbeeld muziek te luisteren en dan gaat mijn hand die gaat vanzelf wat doen. In museum Willem van Haren op het Jereveen is nou een romoerzicht te zien van 35 jaar schilderwerk van Tom Boucher. Mensen zeggen wel eens, ben je het zelf? En ik vind het zelf niet zozeer dat ik het zelf ben, maar meer wat mijn mensbeeld is. En mijn mensbeeld is dat wij zijn eigenlijk allemaal een beetje onbeholpen wezens in de kosmos. En dat gevoel zit er bij mij heel sterk achter. In de decoropslag van de Harmonie in Ljouwert staan panelen die Boucher schilderen voor de oude Stadskouwborg. Na de sloop hebben ze nog een skofje in de Lawei in Drachten hangen. Maar nu komen ze dan weer tijdelijk waarom in de foyer van het Nieuwe Theater. En nu ik ze weer zie, na 15 jaar, had ik ook eigenlijk wel een beetje een trots gevoel. Want ze zien er goed uit en het is snel geschilderd, maar ook heel raak. In de tentoonstelling van zijn nijste werk valt op dat Boucher, correct als 30 jaar geleden, werd schilderd naar aanleiding van een foto. Dit kwam uit het familiealbum. Dit is mijn vader met ikzelf en mijn jongere zusje. En ik heb het in die kleuren zo gehouden en wat vaag om de suggestie te wekken dat het echt helemaal in de verleden tijd is. Hoe ontstaat zo'n moment dat je besluit om weer wat fotografisch te werken? Is er iets wat je dan mist? Het is meer voor de afwisseling en waardoor datgene wat je normaal doet eigenlijk weer nieuw wordt om weer mee verder te gaan. Heel enkel keer zien we een vrouwsfiguur, hè? Ja. En hoe verklaren we dat? Vindt u de vrouw wat minder onbeholpen of kiest er gewoon minder mee als beeld? Nou, ik kan het minder mee als je vrouw gaat schilderen, dan heb je toch de neiging om er iets heel moois van te maken. En dat vind ik eigenlijk niet zo interessant. Ja, onbeholpen vrouwen. Die bestaan niet. Nee, ze zijn geraffineerde wezens. In de Harmonie, in museum Willem van Haren en in Galerie De Roos van Tudor is het werk van Tom Boucher te zien op 1 oktober. We gaan naar het Amerongen. Daar werd het Fons Metz. En hij kreeg dit weekend zijn Power Station Art vreun op bezitten. Nou, wat is dat? Power Station Art. Het is een best wel ingewikkeld project. Het heeft te krijgen met kunst en met educatie. En het verbindt bijen van Zwitserland en Nederland met elkaar rond hun 18e jaar. En Fons is nu 6, dus hij heeft nog een mooi skofje voor de boeg. Voor Fons begint het drukke weekend met de ontvangst op zijn kwallen. Als een echte gastheer wacht hij zijn gasten op. Te jaren met de directeur. Power Station Art is een cultureel uitwisselingsproject tussen Zwitserse en Nederlandse band. Bij de start doet ze 2 jaar oud wien in de neffens een oud Zwitsers gebroek een speciale cheese maken. Als ze 18 jaar binnen en het project afroen is, zullen ze een mais zien allen op eten. De deelnemers joggen elkaar elk jaar. Verleden jaar kwam Fons op visite bij een Zwitserse squalle en hij nam een kist mee met zelfsmaken cadeaus van zijn klasse. Dit jaar binnen de Power Kids op het Ameland. In de groep zitten zo'n Zwitserse en zo'n Nederlandse band. Ze hebben alle jaar een verschillende culturele achtergrond. Hoe hebben jullie de kinderen geselecteerd of waarop? We hebben gemeentes aangevraagd. We kregen ook tips van sociaal werksters bijvoorbeeld. Die zeiden, hier is een ontzettend interessante familie. Dat zou goed zijn voor de familie als ze meedoen. We hebben in onze kennissenkringen nagevraagd. Het is dus werkelijk, je moest ook mensen vinden die bereid zijn om dat avontuur aan te gaan. Dat je met 18 jaar verbonden bent met iets waarvan je niet weet
wat het eigenlijk is. Wat je dus door het te doen leert wat het is. Hè? Om het begrip van andere culturen belangrijk is in dit project, brengen ook de docenten hun eigen cultuur mee. Wat doe je met deze klas vanmiddag? Eigenlijk wat je altijd aan het doen bent is verhalen vertellen, ook met je beelden. Je wil iets zeggen, je maakt gebruik van symbolen, archetypische symbolen meestal. En dat is ook wat ik met doe. Ik heb hun een verhaal verteld van Boogschutter. En ik heb hun gezegd, jullie hebben ook allemaal verhalen. Ieder kind heeft een stuk karton gekregen. Vertel, teken op karton wat je wil zeggen. Aan beide kanten van de karton. Dus op een gegeven moment heb je 18 verhalen op karton. Nou, dan komen we allemaal samen en van die verhalen maken we 1 beeld. En dan wordt het een verhalenbeeld. Dat is eigenlijk precies hoe ik werk. Het zijn allemaal korte indrukken die ik heb. En voordat een beeld ontstaat, gaat het natuurlijk heel lang weg. Je hebt al die indrukken en op een gegeven moment breng je alle indrukken samen en dan maak je 1 beeld. Wat heb je meegenomen? Neem maar mee. Dit is een leuke handvaardigheid. Ik heb de tweede prijs, want ik had vrijdag meegedaan met stoelendans vorige week. Van paard. De Heiten en Memmen binnen botbelutsen bij het project. Net alleen nog deze dag, maar rond 2022 daar, wat voor ons 18 jaar is. Voor hen is het als het ware spelen. Hè? Zo moet je het eigenlijk wel zien. Zo doen die kunstenaars gaan ook zo met hun om. Ze moeten dan een opdracht doen of iets dergelijks. En ja, er gaat 1 los en dan gaat dat vanzelf. En net moesten jullie wat tekenen. En wat was de opdracht? Dat je dingen mocht schrijven en tekenen. Oké, en wat mocht je tekenen? Wat je belangrijk vond. Dit is mijn hobby, voetbal. En papa en mama is mijn familie. En dit is mijn huis. Wat levert het tot nu toe op voor Fons dat hij mee heeft gedaan? Nou, het is wel een stukje ervaring. Je hebt ook wel andere kinderen die dat zien dus. Dat een filmpje of zo van dingen staat. Oh, heb je dat allemaal gedaan en zo? En is dat echt zo? En voor hem is het inmiddels al iets wat normaal is het niet natuurlijk, maar ja, het hoort er een beetje bij. Also, ich habe 2 Berge und ein Hügel und mich gezeigt. Dat bist du? Ja, dat ben ik. Maar de zelfsportretten op de vlag in die top komt er een eind aan deze leuke culturele dag. Maar wat hebben de BNR nou van mij kregen? Er zijn interacties, waardoor de kinderen merken, ja, er is iets bijzonders. Er is iets heel bijzonders wat alleen met kunst te bereiken is misschien. Of waar kunst een mogelijkheid is om het te bereiken. Als ze maar de rijkdom van de kunst, de rijkdom van de muziek, de rijkdom van de creativiteit die je in je hebt, als ze dat leren kennen. Dat is het enige wat we willen helemaal niet als kunstenaars worden. Dat is niet ons doel. Nou, daar gaan ze. Leuk toch dat de K-route een eigen leesclub had. Na je weekend ben we er weer. Dan hebben we de première van Draaf Foekje Draaf. Een opera naar het leven van atlete Foekje Dillema. En het skip van papier-maché van staatskunstenaar Martin Winters gaat het wetter in. En let op, als jou rieden hoe zwier dat skip is, maakt je jou kans op een exclusief tochtje met het skip en de staatskunstenaar. Zie maar even op onze website. Dus, tot na je weekend.